Ja, vanuit de 5 mei al. Goedenavond. Even in de lucht voor een korte soundcheck. Fijn dat u allemaal al kijkt. Wij gaan straks de introducties doen. En spelers voorstellen. En dan gaan we beginnen hier Zorg en Zekerheid Leiden tegen de Heroes uit Den Bosch. Tot straks. Chasing out.
My name is DJ QB and I will bring you finest copyright free music, mostly electronic. Talk with you later, people.
Welkom dames en heren, jongens en meisjes. We zijn weer in de 5 mei aanbeland. Daar waren we woensdag ook en nu zijn we er weer voor de volgende livestream die we gaan presenteren. Tussen Zorg en Zekerheid Leiden Basketbal en Heroes Den Bosch. Nummer 3 Heroes Den Bosch tegen nummer 5 Zorg en Zekerheid Leiden. Zij is de klassieker van het Nederlandse basketbal. Zeg maar de Ajax Feyenoord van basketbal. En dat heeft vooral te maken met het... Oh, dan staat die speaker weer hard. Dat doet hij expres, want ik had van tevoren gezegd dat hij te hard praatte. Hey, de Ajax Feyenoord van het basketbal. Natuurlijk is het 20 jaar weg geweest. Tussen 1986 en 2006. Maar goed, dat was vroeger in de jaren 70, 80. Toen er nog Parker was en Nashua en Elmex. En gewoon nog EBBC. Net na de Sperry Remington tijd. Dat het ook al water en vuur was. Binnen het veld, maar zeker ook buiten het veld. Genoeg relletjes meegemaakt, vechtpartijen tussen supporters. Ruiten van bussen die ingegooid waren. Auto van Mitchell Plaat toen hij bij Den Bosch zijn contract kwam tekenen dat zijn banden losgeschroefd waren. En dat ze zijn parkauto op een paar palen hadden gezet. Dat soort dingen gebeurt natuurlijk allemaal. Het is nu allemaal wat rustiger, zullen we zeggen. We leren elkaar blijkbaar te verdragen. Maar goed, het zijn natuurlijk nog wel wedstrijden waar voor sommige mensen net even wat meer op het spel staat. Voor supporters, maar ook voor spelers. Ik bedoel, als je niet springt, dan ben je voor Den Bosch. Dus dat wordt natuurlijk vaak gezongen. En dan zie je inderdaad een hele mensenmassa gaan springen. En dat is niet alleen bij de wedstrijden tegen Den Bosch, dat is ook met het supporterstoernooi. Wat er dan altijd ieder jaar is, ergens in juni. In Nijmegen, in de Hoornstakker. En dan is bij de prijsuitreiking ook, zie iedereen springen, want niemand is voor Den Bosch, behalve de Bosschenaren zelf natuurlijk. Dus Moeten wij een soort springveer in onze bureaustoelen laten monteren, Martin. Als wij niet meespringen, dan is het natuurlijk een beetje jinxen kunnen we dan. Hè? Ja, dat moeten we niet hebben natuurlijk. Wij zijn toch voor Den Bosch. Oei, dat zijn jouw woorden. Ja, mensen, u luistert naar het stemgeluid van Martin Hoekstra. Links naast mij, achter mij zit de Monique Bal voor de replays. Achter haar zit Paul Krama voor de wedschermen. En tegenover mij staan links Cozy Rades en rechts Remco Zandbergen met de camera's. En Martin, 40 punten verlies tegen een heel sterk en mooi spelend Karsiaka. Veel mensen zeiden tegen mij, ik heb toch een mooie avond gehad, want het was wel mooi basketbal, in ieder geval van de Turken. En dat ben ik wel met ze eens. Ja, nee, dat was zeker zo. Ik bedoel, je ziet zelden een ploeg zo spelen in Nederland van dit niveau. En dan moet ik zeggen dat Leiden ook niet echt verdedigd of zo. Want spelers van de Karsiaka konden in het begin meteen vanaf de driepuntslijn gewoon de bucket instieren en layupjes afmaken. Dat was niet best natuurlijk, dat had beter gekund wat Leiden betreft. De Karsiaka lost het ook wel op. Ik bedoel, Tony Taylor, die normaal gesproken nog geen 10 punten per wedstrijd haalt, die schoot 7 driepunters erin. Ja, dan wil het ook wel lukken. En ik moet ook zeggen dat ik heb ze tegen Spirou Basket Charleroi ook een keer zien spelen, die Turken. En toen wonnen ze ook met 35 punten verschil. Dus ja, wauw. Het is gewoon een goede ploeg en ze staan niet voor niks in die power rankings dan bovenaan. Dus laten we zeggen, de FIBA verwacht, althans de reden die power rankings maakt, die verwacht dat deze ploeg in de finale komt en met de Europe Cup aan de haal gaat. Ja, dan kun je zeggen dat heeft Leiden dan tenminste maar meteen gehad. En dan is het woensdag uit in Istanbul. Maar hier tegen Den Bosch niet onbelangrijk, want Leiden zal toch weer het goede gevoel willen terugpakken. Dat is niet heel makkelijk in de competitie. Verloren onder andere met grote cijfers uit van dit Den Bosch. En de muziek staat inderdaad keihard, maar de sfeer is er ook. En Williams gaat tippen tegen Van der Mars. Eerste voordeeltje dus voor de mannen in die mooie rode shirts, de Heroes. Ik zag dat franchise-owner Bob van Oosterhout een prachtige foto had gekregen voor de 50ste verjaardag met de heren Magic Johnson en Kareem Abdul-Jabbar ook in zo'n rood shirt. Het zag er zeer indrukwekkend uit. Ik weet niet of het gefotoshopt was, maar het zag er ook heel realistisch uit. Dus misschien was het wel gewoon echt, maar in ieder geval heeft Van Oosterhout daar warme contacten in L.A. Ja, hij is daar geweest, dus ik ga ervan uit dat het allemaal wel echt was. Hi, I'm Bob from the Netherlands, from Heroes Den Bosch. Yes, sir. Ja, Van Oosterhout heeft zijn bedrijf Triple Double genoemd naar de prestaties van Magic Johnson. De lange point guard van de Lakers in de 80's. En hier is het daar, Huggins. Oeh, heel veel. Derde drie punten.
Ja, het publiek wil wel. We staan er al vol achter de ploeg. We zien onder andere Chambers hier met nummer 1. Guard van den Bos. Schotje aangeraakt of niet. Valt in ieder geval niet. En een hoge rebound van Jarvis Williams. Ongetwijfeld ook Nouni Omot op een gegeven moment gaan zien. De man die een heel aardig thuis debuut maakte. Debuteerde uit in Amsterdam en speelde goed. Deze man begint goed. Strakke paas van Wurde de Jong om Williams daar in stelling te brengen. Een goed begin van Leiden, dat mag ook wel. Ja, mag zeker gezegd worden. Haakworpje van der Mars. Oh, moeilijke bal en dat valt goed. Ja, mooi en mooi hoor. Voor de International. Die al diverse jaren bij Oranje speelt. En dat toch vrij belangrijk is. Speelde hiervoor in België en daarvoor in, ik meen Hongarije onder andere van de Mars. Ja, Estland. Diverse clubs gehad, Estland inderdaad. Amerika College. Ja, als Henk Norel daadwerkelijk echt gaat spelen, dan hebben we een mooie strijd voor Rookie of the Year. Tussen Henk Norel en Thomas van der Mars. Je kan ze geen rookies noemen natuurlijk, maar formeel zijn ze dat. En formeel mogen ze voor die titel in aanmerking komen. En hier een vrij worpje van Huggins. En ja, Leiden had van Pienaar moeten winnen, Jan Weber. We geven je gewoon helemaal gelijk daarin. Had gemoeten, maar was een maatje te groot. Sterke Karsiaka. Hier Huggins met zijn zesde punt al. Even zien. Ja, je hebt gelijk, Martin. Een vijf punt over Huggins. Een drietje en twee vrij worpen. Lekkere start voor zorg en zekerheid. Ja, het publiek is vrij massaal opgekomen hoor. Alle tribunes zijn bezet en alle tribunes zijn uitgeschoven. Dat is een goed teken natuurlijk. En aanvalsrebound voor de ploeg van Jean-Marc Jomain, de voormalige topspeler, international. Sterke competities gespeeld zelf en ja, al een aantal jaren coach. En we kennen hem onder andere nog van de Den Helder Kings. In de tijd van onder andere Rogier Jansen, Jeroen van der List die daar zaten. En toen was Jomain daar onder andere ook hoofdcoach. Ja, hij spreekt zeer verstaanbaar Nederlands, maar is Franstalig van huis uit. Nou, hij komt hier wel voor het interview en dat is gewoon in het Nederlands. Ja, dat gaat absoluut ook lukken. We nemen hem zo even in beeld. Deze shotblok van Baselits, kijk nou eens. Hij kan overnemen. En van Persons wordt wel gevraagd om van Williams om te scoren, maar van de point guard van Leiden is het belangrijk dat Persons naast zijn eigen goede acties, zijn goede drives ook teamgenoten weet vrij te zetten. Dus kijken of dat vandaag gaat lukken. Tot nu toe niks aan de hand. 9-2 en valt terug bij de Bos. Schotje valt er niet in. Dat was een schotje van Caruso. De nummer 11. Ja, die was in die wedstrijd in Den Bosch was die echt hot. En Wilson die ging in de tweede helft ook verder. Die kreeg Leiden geloof ik 48 punten tegen in de ene helft. Van één kwart. Ja, met over een schotje van Kril. Ik vergis mij even in de nummers. Nummer 31. Dat is de man met die baard, grote baard, 31. Dat is Nathan Kril. En inderdaad Caruso hier met nummer 11 aan de linkerkant. Goed. Ja, Martin, 10 punten in 3 minuten. Keer 13, dan zitten we weer op 130. Dus gaat prima zo. Ja. Die valt ook nog goed. Ja. Hoe anders was de start afgelopen woensdag, waar Karsiaken eigenlijk meteen naar een voorsprong schoot en Leiden in het eerste kwartaal zelfs de 2 time-outs nam. Dat zie je niet zo vaak. Goedje. Nee. Nou, ieder schot wordt door Leiden contested, iedere rebound ook, maar toch niet de eerste aanvallende rebound alweer van de Heroes. Ja, je hebt twee spelers van Leiden lopen elkaar gewoon in de weg in die rebound. Ik bedoel, dan moet je communiceren. Er is één andere wedstrijd vandaag trouwens, dat is Basketbalacademie Limburg, die afgelopen donderdag heel verrassend van Zeeuw Feyenoord basketbal won. Ja, was zeker verrassend. Volgens mij wel wat blessure leed bij de Rotterdammers, maar dan nog. Spelen thuis. Oh, daar had Persons wel zelf kunnen gaan. Hij zocht misschien naar een alley-oop. Maar het paasje was een beetje half-half, maar nog wel in de ploeg. Nu turnover. Ja, dat zat er eigenlijk aan te komen. Die aanval die liep niet lekker. En een splijtende paas. En oh, geweldig blok van de Jong.
En meegenomen in onze replaymachine. Komt ie. Ja, op Caruso. En dan was de aanvalsrebound voor Van der Max. En die wordt illegaal afgestopt. Ja, overigens, basketbalacademie Limburg speelt dus tegen Apollo Amsterdam. En daar staat het na 4,5 minuut 12-4 voor de Limburgers. Yes. Dus de enige andere wedstrijd morgen zijn de twee andere wedstrijden. Alright. Van der Mars, die niet bekend staat als een heel groot vrije worpschutter en daar nog wel eens moeite mee heeft, maar dit gaat prima. Ik meen dat hij in Oranje debuteerde in die fase dat Leiden, of dat Oranje dat gedoe had met die paspoorten. Met de dubbele nationaliteiten van een aantal spelers. En toen maakte Van der Mars meteen een prima indruk. Hier gaat hij weer naar het bord. Hij houdt van het hoekschotje. En ja, valt dit keer niet. Ja, het is wel het verschil, hè, dat een Bos gaat natuurlijk veel meer inside dan Leiden. De bal van Persons. Bijna wel een goede drive van Persons. 13-3, we zijn net 4 minuten onderweg en time-out voor Heroes Den Bosch. Vliegende start van Leiden, dat moet ik wel zeggen. Absoluut. Dus nu is de vraag van kunnen we dat doortrekken? Wat gaat Jamin zijn time-out bespreken met zijn mannen? Ja, dat kan Persons heel goed, die drive maken en dan een soort halve Eurostep en dan vaak een beetje wegstappen van het bord, waardoor hij wat ruimte creëert en dan onder een vrij moeilijke hoek moet afwerken. Maar dat kan hij wel goed, vaak via het bord. Ja, dan zien we 7 punten al voor Huggins, 4 voor Jarvis Williams en dat balletje van Persons. En ja, 1 score maar bij Den Bosch. Een vrije worp en een field goal van der Mars. Ja, klopt. Dus ja, het is duidelijk verhaal tot nu toe. Maar goed, we zijn net 4 minuten onderweg, dus ik bedoel, er kan ook zoveel gebeuren. Maar laten we zo zeggen, het is in ieder geval een betere start van Leiden dan in de wedstrijd in Den Bosch. Toen begon Leiden ook niet goed. En toen stonden ze bij rust maar 6 punten achter. En dat was eigenlijk nog. Dat was eigenlijk maar 6 punten, want Leiden had veel balverlies. Pakte te weinig rebounds. En als ze dat een beetje beter verzorgd hadden, hadden ze bij de rust gewoon voor kunnen staan. Ja, dat derde kwart werd van het veld geblazen en uiteindelijk was het op een gegeven moment zelfs 35 punten verschil. Ja, dat was wel een vrij, in zoverre bizarre kwart. Jij hebt dat met eigen ogen gezien, Martin. Ik was niet waarin alles lukte bij Den Bosch, hè? Ja, enorm punten totaal. Ja, maar Leiden scoorde er ook gewoon dik in de 30 nog. Dat is het bizarre ervan. Tja. Ja, 48 punten tegen. Ik bedoel, in de hele geschiedenis had Leiden maar ooit maar eens een keer 40 punten tegen gekregen. Dus dat is ook van Den Bosch. Ja, daar stond Chambers inderdaad op de zijlijn. Turnover. Ja, Leiden zet veel druk. Heel actief. Iedereen beweegt, iedereen schuift mee. Ja, het is voor Leiden toch belangrijk om aansluiting te houden met die top 4. Of eigenlijk top 5 nu Rotterdam op zijn voet speelt. En ja, het is nog fair. Maar in de playoffs wil je natuurlijk wel bijvoorbeeld in de eerste ronde thuisvoordeel hebben. Dan moet je toch bij de eerste 4 komen. Oh, die doordunk lukt niet van Williams, maar die... Ja, die probeert er nog even een one-man press neer te zetten. Deze man, Rudy de Jong. Kon niet helemaal volop meedraaien tegen Kasiaka woensdag. Vanwege een blessure werd gezegd. Lijkt nu weer volop gas te kunnen geven. Kril van Trietje. Ja, van der Mars weer, die wel zeer actief is. Chambers. Oeh, way off. Veel te hard. Ja, Randami is erin gekomen. Je zag dat hij voor de wedstrijd werd gehuldigd als de speler van de maand in november. En deze... Mooie backdoor baas van Williams de Huggins. 17-3. Ja, en over schotpercentages gesproken. Ja, nu valt bij Leiden eigenlijk alles goed. Ze doen ook veel goed. Ze komen bij de ring. Geven de extra paas. Dit is ook een extra paas. Deze bal moet erin en dit lukt voor Krill. Dan een man met de woest uitziende baard. Verdubbeld de score van de Heroes. Nou, Chambers kan op dit moment Persons niet houden. Dat is een ding wat zeker is. Ik zie Wessels op de wisselbank zitten. Ja, de man die al zo lang meedraait in de Dutch Basketball League, Stefan Wessels. De Oud International. Hier Van der Mars. Zoals gezegd, zeer actief, maar wordt ook gestopt, maar wel ten koste van een fout.
Ja. En daar komen de wissels al. Van der Elzen, nummer 9. En wissels de nummer 7. Ja. Er staan nu 6 Bossenaren in het veld. Ja, dat is ook een manier om terug te komen in de wedstrijd natuurlijk. Ja, Stan van der Elzen en Boy van Vliet die speelden laatst een hele goede wedstrijd voor de Bosse ploeg. Ja. En dat is toch wel mooi om te zien dat jonge spelers ook wat kunnen doen. Dat was, ik meen dat het tegen Donau was, hè? Ja, niet opgelet, wordt wel geroepen door het Bosse publiek. Shoot, shoot, shoot. Maar niemand had het eigenlijk echt door. Geen sterke fase. Wat bezorgde gezichten hier beneden ons, waar de bezoekende supporters zitten. Leiden dus met een hoog aantal punten al in de eerste 7 minuutjes. Een drietje. Ja, alles lukt. Ja. Blijft geen feest, staan we vroeger op het pleintje altijd. En dat zal ook hier zo zijn. Wat Den Bosch wel goed doet, is fouten trekken. Ja, precies. Die ging ook, ik denk dat Boy van Vliet die wedstrijd tegen Pina Karsiaka heeft gekeken. Dat je vanaf de driepuntslijn gewoon de bucket in kan dribbelen en dan er een fout eruit kan slepen. Over Elijah Wilson, de 22 van Den Bosch. Die heeft vorig jaar ook in de 5 mijl gespeeld. Want hij speelde toen bij Kapfenberg. Ah, oké. Okay. De ploeg uit Oostenrijk. Daar was hij de topscorer van de OSS-competitie. Ja. En hij is daar door Den Bosch weggehaald. Maar dat was wel een van de weinige spelers die hier flink kon scoren nog. Ja, Kapfenberg die ook dit jaar meededen aan de Eurocup, zat hij toen in de pool bij Zwolle. Maar waar een maandje te klein voor Zwolle. Ja, voor de hele pool. We herinneren ons onder andere dat Seamus Buxley die furore maakte bij Leiden ook MVP werd. Die speelde onder andere ook in Oostenrijk. En even de ploeg kwijt, maar heeft ook nog een seizoen gezeten. Hier zitten Persons. Oeh, in de problemen. 9 seconden. Ja, als we het toch over Oostenrijk gaan hebben, dan kunnen we nog wel verder teruggaan. Tyron Marino, de 3, speelde na Levis van Mingers ook een jaartje voor UBSC Wien. Jawohl. En daarna kwam hij wel weer terug naar Nederland. De man die zijn brievenbus nooit leegde en dus ook nooit erachter kwam dat hij een contract had van de New Orleans Jazz. Wow. Ja mensen, de Jazz zijn begonnen in New Orleans. Dat is ook wat logischer en niet in Utah. U hoorde het net van Martin Hoekstra. Ja, over Mariano waar onlangs een hele mooie column verschenen in onder andere het Leidse Dagblad van Mark Smeets. En hier zit de Krill, valt niet. Oh, geriebouw van Williams die echt met vuur, vol vuur speelt. Lopen, en deze lopen. Oh, dat is wel. Amerikaans lopen. Okay. Deze man komt erin, Nooney Omot, nummer 21. En zijn monsterdunk was nummer 1 in de FIBA top 5 wat betreft de Europe Cup. En ik begreep ook dat hij ook bij ESPN Online te zien is geweest, die dunk. Dus nou, dat is wel niet. Heel erg leuk. Hij gaat de wereld rond, blijkbaar die dunk. Zeker weten. Hij hamerde echt vanaf de rand van de bucket, zette die af en vloog over Semi Erden heen. Toch niet de kleinste. Oh, mooie paas, maar losgelaten. En ja. Misschien de paas net ietsje te scherp, maar wel goed gezien. Ja. Leiden is baas. 17 punten verschil. Goede nieuws voor de Bosch is natuurlijk alle tijd nog om in te halen. Maar dan zullen ze vooral wat stops moeten gaan maken. Want als je ieder kwart 24 punten tegenkrijgt, dan ga je in principe niet winnen. Oh, heel goed gezien. Fantastische actie. Omot. Wauw. Ja, we willen nog wel een foutje meekrijgen ook. Ja, ik weet niet of dat helemaal terecht te claim was, maar wel een hele goede play. En wat doet Leiden? Ververs. Den Bosch komt er nog niet doorheen. Goedje.
Ja, uitstekende assist van Persons. Ja, hij klom eigenlijk in zijn verdediger Ormond. Ik vond het geen pijn. Maar natuurlijk wel een heerlijke aanval. Ja, ga staan als je verleiden bent. Het publiek ziet het wel zitten. Oh, second dribbel lijkt mij dat. Geklemd door het publiek, niet gefloten. Overgenomen door Leiden. En een stopfout. En is dat geen onsportieve fout. Een gewone fout. Mohamed Schuman. Vandaag actief samen met Nico Zwiep en Arnoud van Bokhoven. Zo, dat hebben we een tijd niet gehoord. Dat klopt Leiden. Leuk hoor. Weet je, wat ik wel mis, is dat spandoek dat in het begin voor de wedstrijd altijd over de spelen over de tribune heen gerold werd. Dat heb ik dit jaar niet zoveel gezien meer. Dat is waar. Er zijn diverse van gemaakt. Vaak door de Blauwe Brigade, de supportersvereniging. Misschien dat ze weer eens een nieuw ontwerp kunnen laten maken. Zodat het heel erg mooi gezicht inderdaad, zo'n enorme doek. Ja, volgens mij kunnen ze dat doek ook nog wel gebruiken. Ja, zeker. Deze floater valt goed. Ja, Boy van Vliet, de man die later zich bij het team heeft gevoegd. Een mooie Nederlandse aanwinst natuurlijk. Oh, mooie spin en een mooie paas. Ja. Het lijkt erop dat Omot en Persons elkaar zeer goed weten te vinden. Mooie two-man play tot twee keer aan toe. Ja, hij had nog een fout. Fout van Leiden, ja. Hij had nog een fout te geven. Dus, Heerlijk op een presenteerblaadje aangegeven. En ja, Omot meteen weer een goede invalbeurt, Martin. Ja, hij heeft nu wel pijn. Oh ja. Volgens mij liep Clarence tegen hem aan of zo. En stond een beetje aan zijn borst te voelen. Okay. 4,8 seconden nog. Wat gaat er gebeuren? Ja, de Bos krijgt die bal bijna niet ingenomen, maar dan na heel veel bewegingen toch een goede beslissing. En de veteraan en de tijd is om. Wessels. Ja. Dit is een slap verdediger van Leiden. Al vond ik er wel redelijk in de buurt van de 5 seconden overtreding. Maar goed, dat zeg ik misschien met een blauwe bril op, dan maar zo te zeggen. Desalniettemin 28-11, groot verschil. Overigens in Weert ook groot verschil. De bal staat voor me 27-9. Je werd gevraagd in de chat, waar is de livestream van die wedstrijd? Ik neem aan dat er gewoon een linkje staat op DutchBasketballLeague.nl. Neem aan dat die link het ook doet. Dus eigenlijk alle wedstrijden van de Dutch Basketball League beste kijkers worden gestreamd. Dat is ook een verplichting. En de nieuwe website, dat is nu officieel Dutch Basketball League met 3L'en.nl. Maar het kan ook nog via gewoon Basketball League met 3L'en.nl. En daar staat altijd een artikeltje over de wedstrijden van het van de betreffende speelronde. Ja, het staat bij nu voorbeschouwing. En daar staan ook linkjes bij. Ja, dat klopt. En veel mensen denken dat TV11 de wedstrijd uitzendt. Dat is ook zo, maar die hebben maar een beperkt bereik. Dus er kunnen maar 20 mensen kijken of zo. Maar er is ook een YouTube-kanaal waar die wedstrijd ook gewoon te zien is. En dan moet je de bovenste wedstrijd moet je pakken. Die link staat er ook. Is ook bijgemeld. Nou, inmiddels lees ik in de chat, Martin, dat er een technisch probleem is met de stream. Dus het klopt dat hij. Hij is wel te vinden, maar hij doet het niet. Dus ja, daar kunnen we gewoon even niks aan doen. Maar mensen in de chat helpen elkaar. Kijk, zo hoor je nog eens wat. Ja, daar kunnen wij natuurlijk ook niks aan doen. Wij krijgen die links door. En of ze wel of niet werken, dat is buiten ons macht. Veel Joe Light op de achtergrond. Waar het geluid echt oorverdovend hard staat. U merkt dat misschien. Maar in ieder geval wordt hier €100 gewonnen in het 10x10 spel. Maar er kan ook nog vertiendubbeld worden door een middenlijnschot. En de deelnemer vraagt aan zijn vriend op de tribune. Moet ik voor de middenlijn gaan voor de €1000? Of ga ik voor de €100? Hij gaat voor de €1000. Zo te zien. Nee, hij houdt het bij €100. Nou, toch lekker. Ja, toch heb ik lekker. Aardig wat biertjes verkopen in het Waard mij al. Ja. Alright, Martin, so far so good. 17 punten verschil. Kun je nu al zeggen, Leiden mag dit niet meer weggeven? Of is dat te veel gezegd?
Nou, ik kan me er een wedstrijd herinneren tegen Donar dat Leiden het eerste kwart 13 punten achter stond of zo. En met rust gewoon voor stond. Dus ik bedoel, dit zegt niks. Als ik heel ver in de historie ga, stond Leiden op een gegeven moment dik 20 plus voor tegen Den Bosch. Toen het nog Parker was. En uiteindelijk werd de winnende score vlak voor tijd gemaakt door Den Bosch. Met 1 punt verschil door Kees Hagenboom. Die Leiden zo vaak pijn deed in die jaren. En niet alleen Leiden. Oké, okay, Leiden neemt in. Ja. Den Bosch won namelijk de tip-off in het eerste kwart. Eens kijken wat de coachingstaf besproken heeft met de mannen van de Heroes om Leiden af te stoppen. Dat zal toch de eerste zorg zijn. Ververs goed doorgedribbeld. Had zelf kunnen gaan. Dit is ook op zich wel aardig, maar schotjes van de Randami vallen wel iets beter dit seizoen. Maar als u naar zijn percentage zou kijken, is dat nog niet zo heel overtuigend. Ik had liever gezien dat Ververs gewoon naar de ring was gegaan. Van Bokhoven mag ik natuurlijk altijd commentaar geven, want ik kijk toch de stream terug. Ik vind dat het net zo goed een fout voor Wessels had kunnen zijn vanwege een lopende stream. Dat is ook waar de Randami natuurlijk voor ageert. Ja, hij gaat er ook uit, Serge de Randami, want hij heeft twee persoonlijke fouten. En hij is echt een serieus onderdeel van de rotatie, ook omdat Pasalic eigenlijk weinig minuten maakt. Ik denk ook nog wel een beetje vanwege zijn fitheid of blessuretjes. Dus Randami is echt serieus nodig om minuten te maken. Clarence gooit er een drietje in. Oeh, daar glijdt Persons weg. Het publiek wilde een persoonlijke fout. Hier is het Jarvis Williams. Wat is de call? Op de vloer of niet? De sweep is niet helder daarin. Nu wel. Zijkant. Hier nog even dat drietje. Op de herhaling van China van die lefty. Vroeger was het toch altijd een over de backfout. Basketbal is duidelijk veranderd. Pick and roll met Persons. En dan een drietje voor. Ja. Omot, zijn tweede drietje in de 5 mijl, als ik me goed herinner. Woensdag had hij er eentje uit de hoek. Ja. Nou, woensdag had hij natuurlijk vooral die mooie dunk. Maar hij was een topscorer bij Leiden met 16 punten. Eentje meer dan Jarvis Williams. En vandaag ook alweer op 7. Oh, verre bal. Mooie bal van Wilson. Dat is zijn eerste field goal van vanavond. Maar deze man dus, Omot, is meteen verdienstelijk. Dit lijkt me lastig. Ja, van lange arm hoor. Dat was over twee mannen heen. Ja, en over topscorer gesproken. Hij heeft net als Harkins er 9. Er is niemand bij Den Bosch die meer dan één field goal heeft geraakt. Want er is niemand met meer dan 3 punten. En hier wordt de jongen geblokt. Dat zien we niet vaak. Daar had ik wel een dunk verwacht. Prachtige actie van de Heroes en dit is een matige layer. Gaat alles verleiden. Je had een dunk van Ververs verwacht. Ah, ik zag de jongen die naar de ring ging. Het was Ververs. Voor mij was het Ververs. Oké. Ik heb hem niet op de replay, maar je zou zomaar gelijk kunnen hebben. De mensen in de chat zullen ons wel eventjes daarover informeren, denk ik. Want ik denk als een mooi blockshot. Als Worthy was, die had hem gedunkt. Daarom. Was ik verrast, maar het kan dus te verklaren zijn. Hier is het Persons. Zoek weer naar zijn maat, Omot. Ah, dat was iets te ver gezocht, opgeraapt. Ja. Oeh, niet zo'n handige keuze van Huggins, maar de bal blijft daar leiden met nog 10 seconden. Is dat die, ja, dat zal denk ik over de softbox gaan. Ja, je ziet hier links Van Bokhoven, rechts Schumann. Van Bokhoven die gaat even naar de jurytafel en zegt 5 seconden op de schotklok.
Ja, dat dacht ik wel. Nou, 10 leek me wat veel inderdaad. Ja. Je ziet het hier van heel dichtbij. 5 seconds to shoot. Almot hier probeert weer een side te komen. Oh, daar heeft Huggins het toch niet door. Nou, toch weer wel een soort van wel. En dan de Heroes. Dan kom je dus niet tot een goed schot. Slim gedaan. Overtuigend ingestapt en contact gemaakt. Het is 2 maal. Ja, de Bos zit wel ietsjes beter in de wedstrijd. Houdt in ieder geval het verschil ongeveer constant. Zijn een heel klein beetje aan het inlopen. Wat vind je van Den Bosch tot nu toe in de competitie, Martin? Ja, ze zijn toch ook nog wel wisselvallig. Thuis winnen ze wel alle wedstrijden. Onze Rob de Keizer vertelde vorige week dat in de tweede helft, in het vierde kwart, het heel slecht was tegen Ares Leeuwen. Maar ze stonden ver genoeg voor, maar het werd nog een beetje spannend. Ze hebben wel thuis gewonnen van Donar. Ze hebben uit verloren van Rotterdam. Tegen Leiden waren ze natuurlijk ongenaakbaar, zullen we maar zeggen. Ja, ze spelen geen Europa Cup, want die was eigenlijk vol met 3 Nederlandse ploegen. Ze hadden wel in de Europa Cup willen spelen. Ja, het had achteraf had het wel gekund. Oh, oké. Okay. Maar dat was weer een foutje werden gemaakt bij de bepalen wie er mee gingen doen. Ze hadden het mee kunnen spelen, achteraf, bleek achteraf. Omot, en met 3 seconden, die moet wat gaan doen. Kijk, zo'n aanval, daar houdt hij veel te lang de bal vast. Wat dat betreft zou Leiden, maar ja, dat is wel een ander level, kunnen kijken naar hoe Kark Siaka dat deed. Ja. De wedstrijd van woensdag, waarin iedere speler zodra hij de bal had, maar ook als hij de bal niet had, wist wat hij wilde en wat hij kon en wat hij moest. En die bal die ging er echt als een raket rond. Een matige actie van Servers, Leepje. Time-out. Leiden laat het wat verslonzen. Ja, geprut. Stonden plus 17 ongeveer, nu plus 10. Gepruts hier met die bal van de Ververs. Dat moet Leiden gewoon beter oplossen. Je geeft hem gewoon cadeau, geeft een layup cadeau. Ja. Ook, ook de 3 punters worden toch redelijk weggegeven. Ik bedoel, die van Vliet staat gewoon vrij. Ik bedoel, er is niemand in de buurt. Ja, verdedigend zou je dan toch moeten zorgen dat daar wel iemand is als je zone speelt. Of man-to-man, zeker die schoten van de kop, die moet je er gewoon uithalen. Ja, wat is Den Bosch momenteel beter aan het doen? Nou, ze spelen in ieder geval een stuk fanatieker. En ja, ze blijven toch de weg zoeken naar de ring. En waar ze foutjes mee krijgen en dat ze daar de bal goed rondpasen. Goede spacing hebben gemaakt. Dus 1 man inside, misschien 2. En daaromheen veel hele snelle passes, screentjes, ballscreens op de kop. Waar een speler gewoon langs kan dribbelen en een open schot heeft. Wat Elijah Wilson straks had. Ja, daar zal Leiden toch wat tegenover moeten gaan stellen. Ja. Leiden begon natuurlijk fantastisch. Maar ja, dit kwart gaat het nog niet zo. Niet meer zo crescendo als in het eerste kwart. Nou, Martin, jij had overigens helemaal gelijk. We hebben het even in de play-by-play opgezocht. Het was inderdaad Ververs, wiens layup werd geblokt door Wilson. En niet de jongen zoals ik beweerde. Oké, okay, Austin Powers op de achtergrond. En hier met de haarband, Taylor Persons. Ja, die had zich zomaar de bal ontfutselen. Ik snap ook niet zo goed waarom hij die kant op ging. Een slimme stopfout van de Jong, waar de Bosse fans een onsportieve fout voor willen. Ja, maar ja, ik vind het ook weer geen goede actie van Persons om die bucket in te dribbelen en dan die bal kwijt te raken. Zeker. Ik bedoel, het is al zo druk. Probeer dan vanuit de buitenkant eerst wat te creëren. Ja. Dat je misschien die bal wel een keer inside pass, dat hij weer terugkomt, dat je dan een actie naar binnen maakt. Tenzij je gewoon meteen vrij naar de basket kan gaan. Zeker en vast. Vanwege het tweede kwart hier en de goed gevulde 5 mei al. Layupje, hoge bal valt niet ingetipt. Oeh, dat mag niet gebeuren. Met onder andere Omot en ook Huggins in de buurt. Ja, Den Bosch is aan het terugkomen. Enkele cijfers. Verschil gehalveerd. Ja,
daar is heel veel ruimte aan de weak side. En aanvallende fout. Ja, hoeking. Oké. Ja, inderdaad, dat zegt Nico Zwiep ook. Hier duidelijk. Als ik Frank was, zou ik er nog een time-out tegenaan gooien. Ja, beide teams hebben er nog eentje. Ik bedoel, het is niet verdedigend klopt het nu niet, maar aanvallend klopt het dan nog steeds niet dit kwart. Leiden heeft pas 5 punten gescoord dit kwart. Ik bedoel, we zijn ook bijna 5 minuten bezig. En Van Vliet de topscorer bij de Heroes met 8 punten. De man met nummer 2. Goeie stil van Williams. Attent in de verdediging. Ja, verre bal hoor. Ik weet niet of dat een hele goede optie was. Omot had aardig wat ruimte op de weak side. Maar niet bereikt door Huggins. En dan neemt de Heroes over. Lekkere jumper. Is goed. 6 punten. Het is gewoon weer een wedstrijd. Leiden zat de klootviolen. Ja. Wilson, deze man met de scoren. Eens kijken of Leiden als zijn team nu gaat oplossen. Ja, de Bos inderdaad. Martin zei het al eerder, een stuk agressiever. Matige schotkeuze. En weer een aanval zonder punten. Hier bij Clarence, die man met nummer 8. Oh, Krill tussen 3-4 man. Oh, gaat dan meteen omhoog, wordt geblokt door Omot. Oh ja, onsportieve fout van Wessels. Was het Wessels? Ja, Wessels. Schulman die zegt, ja, je maait maar gewoon richting die speler. Dat is niet een basketbalplay en geen discussie. Dus dat betekent het 2-maal voor Leiden en balbezit. Ja, daar moet Leiden toch kan in ieder geval weer een score bijdragen. We kunnen misschien van 5 naar 7 gaan met balbezit aan de zijlijn. Even snel in de punten. 6 voor Persons, 9 voor Huggins, 4 voor Jarvis Williams, 5 voor Rudy Dion, 9 voor Obot. En bij de Bossenaren van Vliet dus met 8, 4 voor Wessels, 4 voor Clarence, 3 voor Van der Mars, 5 voor Wilson en 3 voor Nathan Krill. Eerste vrijworp ging erin, dat heeft u gezien. Tweede ook. Verschil weer terug naar 8 punten. De Jong. Het balletje gaat nu wat beter rond. Uit de dubbelteam gepaast. Moet ergens een ruimte zijn. 5 seconden. Niet opgelet. Oei. De Randami. Waarom paas je daar die hoek in? Ja, dat is te laat. Het is wel mooi dat je dan zegt, het is mijn fout. Maar je moet opletten. Ik bedoel, mensen worden toch betaald dus voor hun werk. Op een gegeven moment heb je denk ik toch wel door als die bal zo vaak is rondgepaast en gedribbeld en gegaan. Dat de tijd zo'n beetje op is. Ja. In ieder geval wel die vrijworpen benut naar de U van Wessels. Maar het is geen field goal. Hier Krill. En niemand in de rebound. Beroerde schottechniek, maar bal ja, toch bij Leiden. Time-out denk ik, of op een andere manier afgefloten. En de Jong, mooie actie naar de ring. Ik denk dat de verdediger in de no-charge zone stond. Anders had het misschien naar een charge kunnen ruiken, maar time-out voor de Devils. Ja, ik zou mij geen wel aardig tekeer. Werd ook nog door Sieper gezegd, doe rustig. Dus kan je wel op een technische fout rekenen. Het is toch mooi dat coaches ook hun emoties kunnen tonen, ook in het veld. Ik ben altijd voorstander van de eerste emotie mag, maar als je dan de tweede emotie doet, ja, dan moet je die technische fout geven. Ik heb een hekel aan scheidsrechters die meteen de eerste keer pats die technische fout geven of meteen naar je toe lopen. Als je nog een keer wat doet, krijg je de volgende keer een technische fout. Dan zeg je, geef hem dan nu, want dan zijn we er meteen vanaf. Juist.
Nou, was jij als coach altijd de rust zelf, Martin, hè? Dus jij spreekt puur theoretisch. Nee, ik zei het altijd. Geef hem dan nu, dan ben je er gewoon klaar mee. Ja, dat is wel goed. Heb je ook weer een goede avond gehad? Ja, zeker. Dus, helemaal mee eens. En in de Weert is nog 4 minuten te spelen tot aan de rust. Dan staat het 32-18 voor bal. Waarbij Sander Hollander topscorer is in de wedstrijd met 8 punten. En bij Apollo een reeks aan spelers, waaronder Kenyu Ondaan en Siem Uitendaal. Met 4 punten topscorer samen met Kennefax. Kennefax. Ja, dat klinkt wel mooi, hè? Mooi, hè? Dus Caruso er geloof ik weer in. We hebben er niet veel van gezien. Die was echt in die wedstrijd in Den Bosch, echt speler van de wedstrijd. Gooide hij flink wat drietjes erin. Pakte zijn draaitjes. Hier is het Van der Mars, die wel zeer actief begon. Qua scoren nog niet zo, maar wel de beste Bosnaar was in dat moeilijke eerste kwart voor Den Bosch. Uit de hoek. Mooie bal. Ik zal nog een keer zeggen over die 3-punters. Dan denk ik, heb je film gekeken, de Randami? Heb je de vorige wedstrijd meegedaan? Ja. Waarom verdedig je dan niet op die 3-punter? Ja. Er stond een dubbelteam te wachten op Williams, maar hier is de ruimte voor Hagen. Nou, goed uitgepaast. Nu zie je dus een inside actie die leidt tot een open driepunt, omdat er een dubbelteam gaat worden. Ja, moet geroteerd worden. Ja. Dan krijg je veel meer mogelijkheden. Oh, dat vind ik wel niet begrepen. Komt daar een dunk uit, in ieder geval een score. Ja hoor, zeker. Dat zou Den Bosch toch niet hebben gewild met die time-out. Leiden 2 keer de bal eigenlijk een cadeau geven. Of in ieder geval laten scoren. Bosnaren die net zo goed waren teruggekomen. Ja, moeilijke actie, maar wel goed bevochten in de rebound door Van der Mars. Oeh, had erin gemoeten. Leiden net over. Leiden heeft 1 tegen 1 kansen. Moeilijke bal van Persons. Ja, was niemand. Maar Persons die vliegt daar keihard de tribune in. Zit op de eerste rij. Komt weer een teruggesprint. Oeh, hele verre bal vanaf het logo. En dus mis zou je bijna zeggen. Oh, daar stond nog iemand te wachten. Even afgefloten. Ben komt te dweilen. Inderdaad. Aan de andere kant wordt er gedweild. Een rommelige fase en het is Leiden dat profiteert. Ja, het spelbeeld zou je niet zeggen van nou, Den Bosch helemaal terug. Maar dit kwart staat maar 16 tegen 19. Leiden wist het kwart op dit moment maar met 3 punten, ja. Ja, het zijn runs van beide kanten en ook wel zwakke fases van beide kanten. Nu Den Bosch in zo'n fase. Het publiek in Leiden viert feest. Ja, Van der Mars werd dan denk ik gewoon reglementaire verdediger veel met een P. Maar kon niet afwerken. Drietje is te kort. Randami, handvast. Bal is voor Leiden. Zorg en zekerheid. De jongen is moe. Ja. Nou, daarom zegt Frank, je kan nog een time-out nemen om je mensen even rust te geven voor die laatste 35 seconden. Alles voor niks wordt in de chat gezegd. Ja, dat moet natuurlijk nog blijken, maar ik snap wel wat er bedoeld wordt. En namelijk die goede inhaalrace van Den Bosch nu toch weer omgedraaid. Hele verre bal. Ja, glipt er net uit voor Huggins, die wel goed op schot is. Tenminste 14 punten heeft. Eigenlijk vrij ongemerkt. Oh, moeilijke paas. Wel gelukt. Moeilijk om te vangen. En dus mis. En Leiden wil even rust nemen. Gaat die laatste aanval proberen uit te melken. Je ziet het Den Bosch op 2 teamfouten, dus deze kunnen ze zeker hebben. Nee, dat is geen onsportieve fout, Taylor Persons. Nee. Voegt hij wel, maar... Ja,
Ja. Ik bedoel, je kan natuurlijk van tevoren ook uitdenken, nou er komt een fout aan, ik ben er langs en slaat van achter. Tuurlijk, dat had je kunnen verwachten. Derde team van de Bulls, nog 11-11 seconden. Overigens niemand aan beide kanten met meer dan twee persoonlijke fouten. Persons, een moeilijke actie. Oh, krijgt hem wel op de ring en dan zijn er nog 4 seconden. Dan was dus eigenlijk veel meer tijd geweest voor een goede aanval. Deze gaat nog tellen. Als die raak gaat. Ja, weet je, dan gaat het daar mis. Ik vond de Persons veel te goed ging. Want je geeft nog een schot weg, redelijk open 3 punten. Dus je had langer moeten wachten. En als je dan vindt dat er een fout gemaakt moet worden, dan moet je vooral niet gaan beginnen tegen die scheidsrechter. Maar je moet zorgen dat je in verdediging terug bent. Dan kan je daarna kan je naar de scheidsrechter lopen als het rustsignaal is geweest. Scheids heb je dat niet gezien, dan had het wel fout moeten zijn. Maar niet als je nog een gewoon normale aanval tegenkrijgt. Helemaal mee. Ja. We krijgen een mooie opvoering hier van het Da Vinci College Demo Team. Maar we gaan nu vooral ook de herhalingen laten zien. Want er waren veel hoogtepunten in deze eerste helft. En laten we dat in ieder geval gaan doen. En dan gaan we even een kopje thee drinken. Dan zijn wij zo weer bij terug. Martin, je wil misschien nog iets zeggen over de wedstrijd in Weert. Daar staat het 39-27. En daar is nog 1 minuut 18 te spelen in de eerste helft. Voilà. Mensen, wij gaan even naar de muziek. Geniet van de hoogtepunten en tot zo.
Welcome everyone. Cubit Records present Copyright Free Music Radio. My name is DJ QB and I will bring you finest copyright free music, mostly electronic. Talk with you later, people. Yeah.
Ja, nog een luttele paar seconden en dan begint de tweede helft. Nog even de schotpercentages. Leiden 53,1%, Den Bosch 31,4%. Daar zit een groot verschil tussen. Reboundend zijn ze beide ploegen in evenwicht. Al heeft Den Bosch wel 10 aanvallende rebounds gepakt. En daar hebben ze niet veel uitgehaald. Van der Mars mist heel veel onder de ring. Die staat op 1 uit 6. Dus dat is misschien wel het geluk voor Leiden, dat Van der Mars er niet meteen 5 uit 6 van maakt. Den Bosch kwam natuurlijk even terug tot 6 punten, 33-27. En daarna is toch weer een 11-3 run voor Leiden die voor 44-30 ruststand zorgt. Dus voor de Leidse fans is het zo dat de eerste Bosch aanval is afgeslagen. Nou, nu krijgen we natuurlijk de tweede helft nog. In Weert is het ook rust. Daar staat de Basketbalacademie Limburg met 41-31 voor tegen Apollo Amsterdam. En daarmee doen de Limburgs goede zaken deze week. Dat was natuurlijk al eerder deze week ook van Feyenoord, Zeeuw en Zeeuw Feyenoord wonnen. Ja, zo komen ze gewoon weer langzij bij Den Helder. En zitten ze nog steeds weer helemaal in de race voor de play-offs. Dat zijn natuurlijk de punten die pakt tegen ploeg uit de top 5, zullen we even zeggen dan. Met Leiden, de geëikte 4 plus Rotterdam. Als je daar wedstrijdjes wint, dan is het natuurlijk dubbele punten. Absoluut. En zoals bekend, de 6 teams van de 9 gaan naar die play-offs. Eerst 2 ploegen zijn dan in de eerste ronde vrij. Het zogenaamde Belgische model ook wel genoemd. Hier het Chambers, die nogal niet al te malse kritiek krijgt in de chat. En hier is het Krill, die niet kan afwerken. En wel 2 maal verdient. En er is wat gemopper her en der ook wel op de tribunes van de zogenaamde kenners over... Ja, de Amerikanen bij Den Bosch, het spel van de Bosse point guard of point guards wat beter zou moeten zijn. Ja, ze had natuurlijk graag Devin van Oostrom terug willen zien, de supporters van Den Bosch. Maar die speelt naar Balanstede. Ja. De vervanger daarvan Jordan Johnson. Ja, er zal ook wel wat met die Sigurd Bonnefant zijn, want die heeft nog geen seconde gespeeld. Die speelde vorige wedstrijd ook al niet. Dus... Er zal wellicht een blessure zijn, maar daar weten we het fijne niet van. We hebben niks van meegekregen. Maar misschien dat in de chat een Bosse supporter daar wat meer van weet. Dat het bij hun al lang bekend is, dat hij gewoon geblesseerd is. En goed. Ja, de heroes die ook al afscheid namen, namen van de voormalige international, Jesse Voren. Wat dat betreft wel weer toch al een roerig seizoen. Dan kan het ook allemaal wel stabiliseren, want we zijn nog lang niet op de helft van de competitie. Oh, uit de lucht gegrepen daardoor van de Mars. Ook een blockshot. Kan hij zelf ook afwerken? Ja, gaat dan graag naar dat hoekschotje en dat valt nu wel. Ja. Ik zat te wachten eigenlijk tot Huggins dat schot zou nemen. Die vond ik toch redelijk vrij staan. De jongen die gaat dan door. En dan wordt tegen van de Mars via bord. De jongen had een T gewild en dat is een T. En ja, hij blijft maar praten tegen de scheidsrechters. Eigenlijk al meerdere keren deze avond. En nu is het Nico Zwiep te gortig. En hij zegt de T van technische fout. Dat betekent 1 maal voor Den Bosch en de bal. Ja, de bal hadden ze al. Die hadden ze al. Ja. Het publiek is het daar niet mee eens. Nou, Zwiep is wel vaker de gebeten hond in Leiden. Maar je moet soms een keer een lijn trekken en Wurdering gewoon te ver door. Dat is niet de eerste keer. Hij was ook aan het einde van de eerste helft uitgebreid in gesprek met de scheidsrechters en daarna met Pasalic.
En ja, dat blijft iets in zijn spel wat misschien wat minder zou kunnen. En hier een reboundje voor Leiden. Lekker overgenomen. Oeh, daar glijdt hij weg. Is het een duwfout hoor. Daar zegt Jomain, ja, hij gleed gewoon. Van Bokhoven maakte snel de call dat het wel degelijk een fout was. En dan zegt Schumann tegen Jomain, als je blijft praten krijg je ook een T. Ja, dat solliciteert hij wel nadrukkelijk naar. Ik denk niet dat het, denk niet dat hij zonder P de hal gaat verlaten. Nou, het is wel zo'n coach, je ziet het hier ook, die altijd ja, erg actief is langs de zijlijn. Hij zegt nu denk ik iets over dweilen. Of wat zegt hij? Of over praten? Ik weet het niet. Het is nog wel even rommelig aan het worden. Schumann zegt terug in je coachvak. Daar zit daar een streep op de vloer, daar staat hij buiten. En nu staat hij er weer binnen. Dat is die witte streep. Ja, Schumann moet nu wel een lijn trekken. Hij heeft hem net gewaarschuwd en blijft doorgaan. Dan moet je ook gewoon een keer fluiten. Ja, misschien dat Schumann denkt, dit is het moment om een beetje een vuurtje aan te steken in de harten van de spelers. Leiden misschien ook een beetje van de wijs. Dat blijkt hier wel, want die gooien uit de inbounds de bal weg. Ja. Het is een hectisch begin van een intense tweede helft. Den Bosch wil kost wat kost terug in die wedstrijd. Leiden wil natuurlijk riante voorsprong in stand houden. Maar er wordt vooral gepraat en geroepen en gewezen en weinig gebasketbald. Zo weer makkelijk naar de ring gekomen. Die qua baard een beetje doet denken aan Clayton Vetti. En eens kijken hoe Leiden dit gaat oplossen. Bal rondgepast buiten de driepuntslijn. Wel verdedigd en gerebound door de Bossenaren. Geen goede optie. Bullet pass en een lekker schotje. Valt niet. Wel in ritme geschoten door Caruso. Vastgehouden. Op de vloer. Op de vloer zegt Sweet meteen duidelijk. Dus dat de bal erin ging is niet van betekenis. Zijkant. Ah, het is wel lekker intens, Martin. Dat wel. Er wordt wel geknokt. Er wordt geknokt. Het is vecht basketbal. Het is niet echt mooi basketbal. Maar ja, goed, dat hoef je in deze wedstrijd ook niet te verwachten. Natuurlijk dat er mooi basketbal gespeeld wordt. Ik bedoel, het is toch met een mes op tafel spelen en bloed aan de muur en weet ik wel. Bloed aan de paal. En score van Persons in ieder geval. Zeker, de befaamde spin move van Persons. En ja, daar is hij gewoon heel effectief mee. Zet dan in feite zijn lichaam tussen de tegenstander en de ring. En weet dan af te werken. Hele verre bal. En die valt niet. Ja, niet een al te gelukkige keuze. En de fout is voor Nathan Creel. In het voordeel van... Ja, denk het ook. Die biedt een soort van zijn excuses aan. Ja. Toch al de derde teamfout van Den Bosch. Terwijl we nog geen 3 minuten spelen. Dus dat kan een lang kwart worden. Ja, goed punt. En Leiden ook al 2. U ziet dat onder de punten. Williams hem meteen gedubbeld. Oh, en dan dit keer er niet uitgepaast. En dan... Oh! Wat een slordige fase is dit, zeg. Een hele ongelukkige actie. Van Den Bosch konden die bal niet controleren. Was Caruso. Nummer 11. Ja, een merkwaardig begin eigenlijk van het derde kwart. Beide ploegen willen van alles. Ja, en wat het hoofd wil, kunnen de handen en de voeten nog niet helemaal uitvoeren. Eens kijken of dit een goede aanval kan worden met Persons natuurlijk weer. Huggins, ja, die ziet daar Williams in snijden. Bal is voor. Leiden. En ook voetbal gemaakt. Nou, dan krijg je een nieuwe shotklok van 14. Ja, daar is die. Ja, open schot. Wat niet voor de Randami. En prima geliefd door de Jong. Ja,
Persons denkt even rust, even neerzetten. Dan toch zelf dat schot, aangeraakt. Dus de bal is voor. Ja, wordt echt even aangeraakt. Lijkt mij ook, ja, de jongen ook weer fel protest natuurlijk. Denkt van laat dat nou over aan Persons, want die schoot. Heeft in ieder geval allemaal geen zin. Leek mij op zich wel aangeraakt, maar goed. Ja, het was ook een slechte. Bal aan de Heroes. Het was weer een slechte keuze. Ja, vliegende dunk van Krill, die een goed derde kwart speelt. Time-out, Frank. Nathan Krill met de 8 punten. Speaker zegt 9, maar onze scouting staat op 8. En Omot gaat erin komen. Afgefloten, offensive foul. Ja, de spelers zijn ook veel met de scheidsrechters bezig, terecht of niet. Maar dat heeft nooit zoveel zin. En daar komt Omot in plaats van Jarvis Williams. Ja, maar je moet je ploeg tot de orde kunnen roepen. Je moet rust in de ploeg krijgen. Leiden heeft geen rust in het spel. Het is hectisch, het is chaotisch. We doen nu bij Williams natuurlijk geslachtofferd omdat hij Krill zijn mak naar binnen liet gaan. Jong zat daar goed tussen. 5 seconden. Wat te makkelijk over de ring afgewerkt. Clarence met zijn 6e punt. Kijken of Omot weer diezelfde energie kan brengen wat hij eerder in de wedstrijd deed. Maakt in de korte tijd 9 punten. Weer een aanvallende fout van Leiden. Weer veel reactie op de scheidsrechter. Komt die time-out nou nog? Ja, daar is die. De jongen denkt, ja, zo'n time-out is leuk, maar ik ga maar liever nog een tijdje met de scheidsrechter praten. Ja, en nog een tijdje. Ik zag overigens niet wat de fout was, maar goed. Het is in ieder geval een grote chaos bij Leiden. Het is hetzelfde verhaal als in het tweede kwart. Slecht begin van het kwart. Nu ook weer 4-10 achter in dit kwart. En balbezit voor Heroes Den Bosch, die op 8 punten staan. Zo maak je er weer een wedstrijd van. En dat doe je eigenlijk alleen maar zelf. Het is niet omdat Den Bosch zo fantastisch staat te spelen. Het is omdat je zelf gewoon niet goed staat te spelen. Je valt slordig aan. Je pakt verkeerde opties. En je raakt de bal kwijt. En Den Bosch, ja, die hebben een 3-0 aanval. Die ze ook niet af kunnen ronden omdat de bal niet gecontroleerd kan worden. Ja, dat was een opmerkelijk moment. Die bal die wegrolde. Ja. En Frank ook geanimeerd in de time-out. Vuurt zijn mannen aan. Er wordt nog in de chat gevraagd, Martin, waarom wij Telissen nog niet hebben gezien bij Den Bosch. Zou hij misschien geblesseerd kunnen zijn, Robert Telissen? Dat is wel iemand die meestal in de rotatie meedraait. Hij heeft in de eerste helft 2 minuten 16 gespeeld. Kijk, dan volgens de statistiek en hij heeft 1 turnover. Kijk. En een efficiëntie van min 1. Dan is die vraag ook weer beantwoord. Dat was mij en de vragensteller waarschijnlijk niet opgevallen. Dat Telissen dus al wel gekomen is. Er zijn wedstrijden dat hij wel meer speelt dan die 2 minuten in de eerste helft. Dus ik denk dat ze de point guard positie hebben ze nu ook min of meer in handen gegeven van Elijah Clarence. Ja. En die bedient op commando het scorebord, ja. Namelijk met een drietje. En Den Bosch is weer helemaal terug. Hij heeft in deze wedstrijd al een punt of 17 voorgestaan. Het zijn er nu nog maar 5. Daar kwam Persons aan Nico heen. 1 seconde nog. Ja, bal te lang vastgehouden. Geen goed schot. Bij Leiden is het opmerkelijk dat Pavelic eigenlijk nauwelijks speelt. We zien wel de Randami, Omot en Williams. Dus wat dat betreft voldoende opties. En buiten beeld gaan Bergers en Williams zich klaarmaken om het veld in te komen. Nou, nu is het beleid ook kwestie van wie zet het rustig neer, wie maakt de goede keuzes. Nou, dit is een super goede keuze naar de ring gaan. Ja, de scheidsrechters praten veel terug tegen de spelers praten veel terug tegen de scheidsrechters. Ik kan me voorstellen dat de scheidsrechters daar nog een keer een statement in gaan maken van nu willen we dat niet meer. Elke call wordt betwist.
En Huggins gaat proberen om op 16 punten te komen. Ja, en daarna naar de bank, want zijn wissel zit klaar. Ja, dat zijn 15 punten. Ja. 5-15 is de kwartstand. Ja, Huggins gaat naar 16. En de andere leider naar een dubbele cijfers is Persons met 10. En bij de Heroes is er één speler met meer dan 9. Dat is Krul met 10. En dan Clarence heeft er 9. En Van Vliet heeft er al een hele tijd 8. Hey, ja, Den Bosch. De Bosse fans die merken dat er wat te halen valt. Zullen ze lange tijd niet gedacht hebben. Drietje. Nee. Ook Den Bosch heeft af en toe wat moeite om met discipline echt een teamaanval te spelen. Toch wel vaak een speler die denkt, goh, laat ik het er eens zelf op maken. Dan doe ik de naam Heroes eer aan. En dat is niet altijd helemaal handig. Hier Persons die met 3 man dribbelt. En dan afgevallen bal. Dat is toch niet... opgeraapt. Oeh, harde fout. Oeh, wow. Een gewone fout. Ja, Persons die wil daar, degene die de fout maakte te lijf. Leek mij echt een vieze fout. Veel te harde P aan de scheidsrechter, opmerkelijk genoeg. Ziet er geen onsportief in. Ja, daar zal Persons het niet mee eens zijn, maar ik zei elke call wordt bestreden. En ik denk dat dat dingen gaan gebeuren, oftewel als reactie of preventief. Dat er nog uitgedeeld zal worden met U's en met T's voor deze wedstrijd voorbij is. Want het is een beetje geagiteerd aan het worden. Ja, nu ook een heel lang gesprek, dat heeft meestal ook niet zoveel zin. Eens kijken of Persons zich kan herpakken. In ieder geval krijgt hij wel 2 maal. Maar Leiden dus geen bal bezit, dat was een gewone P. Ja, dat gaat goed. Ja, er gebeurt in ieder geval wel van alles. Ik bedoel, dat is het punt niet. En dat is bijna altijd met dit soort wedstrijden. Dat is altijd wel weer lekker. Martin, hebben we weer wat om over te praten? Ja, precies. Taylor Persons, 12 points. En het publiek heeft door dat er steun gevraagd wordt. Ja, het schot wel weggenomen, maar door de drive weggegeven. Ja, en Van Vliet gaat naar 10 punten. Verdediger had wel harder mogen instappen. Van Vliet die lekker fris en brutaal speelt. Ja, gaan staan is voor Leiden. Het publiek leeft hartstochtelijk mee. Hier in de 5 mei al. 4 seconden nog. Persons wil de bal. Gaat er een schot komen? Ja, niet erin geraakt. De bal is sowieso voor de Heroes. Slechte aanval is dit. Er staan 3 Leidenaars in het achterveld. Dan is er ruimte. Oh, die paas lukt niet. Goed gedaan, goed gedaan, goed gevochten. Oh, die gleed daar helemaal buiten het veld. Was de Persons fantastisch gedaan in de verdediging. En Omot. En oh, vastgehouden. Ja, dat moet dan 2 maal zijn. Dat doet Omot slim met die uitschuifarmen. Ja, en dat vond ik ook niet echt een basketbal-P wat Krill daar liet zien. Want die greep hem eigenlijk gewoon bij die schouders. Dat was toch al sowieso was het 2 maal, want de vlag staat al. Dus maar ja, voor hetzelfde geld gooit hij hem erin en zegt de scheidsrechter, oké, keur hem goed. Krill naar de kant. Even kijken naar de fouten in de verdeling. Rudy de Jong, 3 P's. Sergio de Randami, 3 P's. En ook Krill inderdaad, 3 P's. En verder niemand met meer dan 2. Omot gaat ook naar de dubbele cijfers. Heeft er 10. Op zich wat dat betreft wel op, ondanks dat het natuurlijk een andere positie is die gespeeld, dat het wel een upgrade is ten opzichte van Josh Cunningham. Aantrekken van Nuni Omot, de nummer 21 bij Leiden. Een knappe bal. Ja, goed gedaan door Wessels. Makkelijk langs een mannetje. Williams, nu niet gedubbeld in. Oh, snel ingegrepen.
Evo Wessels zal die ook niet leuk vinden. En ja, in de penalty bij de ploegen. Apollo is aan het terugkomen in Weert. Daar staat het met nog 3 minuten te gaan in het derde kwart. 47-46. Dank u voor de steun in de chat. Dat men graag naar livestreams kijkt. Dat het mooi is dat de livestreams gratis zijn. En dat men graag naar Leiden kijkt. Dank voor de complimenten, mensen. Doet ons goed. En ja, we vinden het ook ontzettend leuk om dit elke keer weer te doen. En dan is het ook wel lekker als een wedstrijd spanning en emotie heeft. Nu de kwaliteit, misschien nog een tandje omhoog. Met wat goede aanvallen. En zo'n beetje alles wordt nu wel stilgelegd door het fluitsignaal. En dan gaan we weer naar de vrijworplijn. Martin kondigde dat al een beetje aan, dat bij de ploeg ook heel gauw al in de penalty zaten. Ja, precies. Dan krijg je dat. Ja. Kort over Leiden dus. Ze gaan op reis naar Istanbul voor een Europe Cup wedstrijd op woensdag. Die is al vroeg. Ik dacht 6 uur Nederlandse tijd. 3 uur zelfs. Ja, er is eentje om 1 uur of 6 of zo. Dus, eentje heel vroeg. Pinakasjaka 6 uur. Juist. Om 3 uur dus al woensdag. Ja. En in Siberië. Die is om 1:30. Oh ja, dat krijgen we natuurlijk ook nog. Krasnojarsk. Hier gaat Omot op avontuur. Oh, bijna lopen. En... Nou, dus dat Omot blijft scoren, waardoor Leiden gewoon in ieder geval voorsprong blijft. Omot die schiet uit zijn slof naar 15 punten. Hij heeft er toch nu weer 6 in korte tijd. Dit paasje komt er niet. Dan zijn er nog 8 seconden voor de Heroes. Nou, je weet wat Van der Mars gaat doen, namelijk een hoedshot nemen. Maar je kan het weten, maar je kan het niet stoppen. Van der Mars komt ook aardig op dreef. Staat op 7. Nee, het enige wat je kan doen is de situatie zorgen dat Van der Mars de bal niet krijgt. Marijn Verbers met een belangrijk drietje voor Leiden. 1 minuut nog en een moeilijke bal hoor. Van Verbers met een paar handen in zijn gezicht. Weet af te werken en Leijupje, gaat goed. Goed gekomen, weer wat los. In ieder geval wordt er weer aan de lopende band gescoord. Leiden zal willen scoren, dan een stop willen maken en dan nog een keertje misschien zelf de bal terug willen. Drietje. Lopen. Ja, goed gezien Martin. Dure turnover. Ja, de sfeer die zit er al de hele avond in. En als dan ook nog even de muziek keihard aangaat. Bij de Heroes. Ja, dat was wissel on the fly geloof ik. De Clarence liep al het veld in. En toen moest er nog een wissel benoemd worden. 8 seconden. Oh, moeilijke bal. Gerebound. Nee, niet door Leiden. Ik denk, waarom dit schot? Ja, niet een hele sterke keuze van Persons. 10 seconden. Oh, blockshot van Omot. En dan zijn er nog 4 seconden. Gaat er nog wat gebeuren? Oh, te laat. Te laat. Jammer. Jammer. Nee, te laat. Te laat. Overleg. Ik leek mij duidelijk te laat. Ja, te laat. Wel leuk dat hij op zich goed viel. Maar even collegiaal overleg. Kijken of ze het eens zijn. Ik weet niet of anders dan met de commissioner gaat worden overlegd of die daar iets over mag zeggen. Oh, ik heb hem goed. Leek mij duidelijk te laat die bal. En dat gaat je mij niet leuk vinden. Oh, het valt mee. En wegwerpgebaartje van de Waalse coach. En wij hebben natuurlijk de replay, dat hebben de scheidsrechters niet. En hier komt hij. Ja, dan komt hij misschien net iets te laat. Dan ga ik eventjes aan de knoppen draaien. Kijken of dit op de goede plek zit. Nee, ik zit even niet op de goede plek. Een momentje mensen. Daar komen we zo even op terug. Dan gaan we hem even scherp zetten.
die replay. En dan komt het goed. Even wat aanpassen. Ik denk dat dit hem moet zijn. Ik denk dat Schumann niet gezien had dat er een wegwerpgebaar kwam van Germain. Dan is het hier 0-0. In ieder geval heeft daar Ververs de bal nog in zijn handen. Nou, het was wel heel erg close. Op het randje. Ja, Zegt u het zelf maar. Het was toch meer op het randje dan ik had gedacht. Ja, we waren toch wel redelijk van overtuigd. Ik kan wel melden... Kijk, hier heeft hij de bal nog in zijn hand. Nou, Martin, jij kijkt inderdaad op Annemar. Hier heeft hij de bal nog in zijn hand. En ik zie het rode licht al aan. Dus ja. Het leek mij niet helemaal de juiste call, maar het was wel heel erg close. Goed, niks aan te veranderen. Leiden 8 punten voor. En ik kan me melden dat de statistieken van Leiden op 3.46 voor het einde van de derde kwart stilgeslagen zijn. Hey. Althans, er zijn geen live statistieken meer nu. Dat is wel jammer. We gaan even kijken met een F5'je of dat wat werkt. Nou, dat schiet ook niet echt op. En Apollo heeft inmiddels de voorsprong genomen in Weert. Er staat het 50-51 met nog 2 minuten 4 in het derde kwart. In dit kwart is het 9-20 voor Apollo. Waarbij Xenefax los is gegaan. Dat staat inmiddels op 21 punten. Het enige wat ik kan zien qua livestats is dat onze verbinding met de scouts wel intact is. Dus dat suggereert dat een internetverbinding op zich ook nog zou moeten werken. Nou, hopelijk wordt dat snel opgelost. Brazil en Zorg en Zekerheid gaat 8 punten verdedigen. Ververs die dus die busarbiter maakte. En die voelt zich waarschijnlijk goed nu. Lukt net niet. Scoorde ook kort daarvoor een lekkere 3-punter. Dus hij staat op, even dubbelchecken, ja, op 5 punten. 12 voor Persson, 16 voor Huggins en 15 voor Omond. Moeten we nog even een keer uitzoeken volgens mij, Martin, wat de klemtoon is. Omond of Omond. Flotertje van Vliet volgens mij was dat. Die valt goed. Die mag veel te makkelijk naar binnen dribbelen. Het is niet de eerste keer dat hij met een floater doorkomt. Ja, Boy die gaat naar 14 punten, is daarmee topscorer van de Heroes. Two shots. Hij wilde toch nog even voor de dunk gaan. Vinden we helemaal niet erg. Nee, dat zien we graag. Ja, Martin die gaat ook na de wedstrijd weer interviews doen, mensen. Dat duurt altijd dan even voor de coaches een beetje zijn opgedroogd. Komen ze hierboven bij ons, Jomain en Franke. Dus blijf ook naar de wedstrijd nog even kijken. Deze kets eruit voor Omot. Ja. 17 punten. Ja, ik ga ervan uit dat ze Germain komt. Ik heb het hem gevraagd. En hoe heet het? Aan beide kanten blokshots. Leiden kon niet afwerken naar die goede verdedige actie. Edwin. Ja, daar baalt Ververs. Die slaat hard op die basket. Ja, die sloeg de bal naar de basket tegen de staander. Even de energie laten ontsnappen, de teleurstelling. Hier is even die actie van Leiden. Blok van, was het Omot? Ja, knalt hem tegen het bord, maar aan de andere kant kon Leiden dus niet scoren. En daardoor staan we nu hier met de bonus. Precies. Williams die loopt een beetje te vervelen met Van der Mars en zegt, dan zegt Van Bokhoven, kom maar eens even bij mij. En dan zal hij ze waarschijnlijk niet allebei een thee geven, maar wel allebei waarschuwen. Ja, op zich terecht. Geïrriteerd over en weer.
Nou, daar is het wel de wedstrijd naar, want Den Bosch is toch wel weer helemaal teruggekomen. Open gedraaid door Williams. Mooie bal. Ja, soepel gedaan. Wissel. Ja, Chambers met een bleke 2 punten bij de Heroes. Clarence met 9, Caruso met 3, Wilson met 6 en Krill met 10. Als we even naar de buitenlandse spelers kijken. Stiel van Leiden. Daar even aangeslagen in het achterveld. Williams. Oeh, ingeleverd. Komt dat een blok of wordt het een dunk of wordt het gewoon een lay-up? Kom op zeg. Ja, het publiek ook een beetje angstig stilgevallen. Zien hoe Den Bosch aandrukt. Kom op, moeilijke bal, moeilijke bal. Het lukt niet. Geen echte aanval van Leiden. En een time-outje zou wel weer prettig zijn. Ja. Leiden heeft er nog 2, Den Bosch zelf nog 3. Oh, Stiel, ja. Geen al te beste dribbelactie en ingeleverd. Clarence was het die de bal verspeelde. Drietje. Goed. Ja, die kon Leiden wel even gebruiken. Nou, zeg dat. Jarvis Williams. Hij gaat naar 11 punten. Jumpertje. Valt niet, er van de mars zit erbij. Ja, doet hij goed. Maakt zich groot. Meteen nog een keer. Haakworpje, doet hij graag. Kan hij goed. Is ook goed. Ja, elke keer dat Leiden dat kloofje weer een beetje aanbrengt, gaat Den Bosch er meteen weer overheen met een score. Want Dami en Persons gaan er inkomen. Met 2-3 punten op rij. Oh, spin move. Ja, Van der Mars, die heeft een hard hand op zich. Een rare actie. Een beetje blind en 4 seconden. Step back is niet goed. Ja, Williams voelt zich goed. Die pakt dansend op zijn teentjes, pakt hij die rebound. Publiek op de banken. Potje. De hal zou ontploft zijn als die bal van Huggins gevallen was. De bal blijft beleiden. Iedereen staat. Aan de overkant op. Er wordt beweerd dat Ziggo er in Leiden uitlicht, maar dat kan niet, want de livestream zit ook op Ziggo en die doet het gelukkig gewoon nog. Maar dat was even de opmerking, waarschijnlijk naar aanleiding van de Leidse scouting. En Huggins. Waarom nou, waarom nou, waarom nou? Williams is hot, zoek je hot hand. Ja, goed naar de basket gegaan en dat worden vrijworpen. Kijk, en hier vind ik dus dat je point guards, er zijn er 2 in dit geval, moeten optreden en moeten zeggen van je luister, Williams schiet er net 2-3 punten in, we gaan met de bal naar Williams toe. Ja, Wessels met die opmerkelijke schottechniek, maar heeft hem in zijn carrière nooit van weerhouden om lekker te scoren. Nee, er moest nog even een mannetje bij komen voor de rebound. Ja, feilloos. Stefan Wessels op 8 punten. Ja.
gaat hij weer, Williams. Ja, nu was het misschien wel raadzaam geweest om juist even tijd te nemen, want het is niet echt een open schot. En nu Den Bosch er weer overheen. Step back. Oeh, airball. Ja, neem de tijd, jongens. Neem gewoon de tijd. Is ook lekker. En Jordan van Williams. Dag erop. 5 bij Leiden. Jaume ontploft langs de kant. Ja, heerlijk sfeertje. Ik kan niet anders zeggen. Ja, precies. Eigenlijk moeten we niks zeggen die time-out had. En denken, oh, wat een publiek aan het doen is. Ja. Gemarkeerd als topactie door onze scout Monique en terecht die doordunk van Williams. Die op 16 punten staat, net zoals Huggins, net zoals Aumont en 12 voor Persson. Beurde de Jong nog op 9. En nog de Randani, nog Pazalic, rustpoort vanavond. Maar dat maakt allemaal niet uit. Scoren gaat bij Leiden goed. Zullen zeker de 80 wel halen. En dan is de vraag of Den Bosch nog een puntje op 15 kan maken in minder dan 5 minuten. Zou op zich niet moeten kunnen. Maar goed, met de 3 punten kan het natuurlijk heel hard gaan. Hoewel die niet heel goed valt bij Den Bosch. Nee, dus, het is hier spannend. Het is in Weert ook spannend. Nu staat de bal weer voor met 60-59. En er zijn nog 7 minuten te spelen. Ja, scheidsrechter zeggen de minuutjes ruim verstreken, mannen van de Heroes, dus we moeten weer verder. Hier Caruso die gaat innemen op Clarence. Ja, daar gaan we weer. Ja, DJ maakt er weer een heerlijk sfeertje van. Krill die goede fases had, scorend doorkwam. Wat gaat de oplossing worden? Bal naar Wessels. Nou, makkelijk gefloten. Tenminste, in zoverre leek mij vrij goede team defense van Leiden, maar wordt het 2-0. Wessels die net ook al 2 keer raak schoot vanaf de streep. Geen probleem voor Wessels. Kan met de volgende bal in de dubbele cijfers komen. Dat gebeurt. Ja, als Van Aert zit sfeertje in de 5 mijl. Dat is heerlijk. En om het jaar af te sluiten nog een zaterdagwedstrijd. Aanstaande zaterdag thuis tegen de Den Helder Suns. Ook natuurlijk weer om 8 uur. Open schot. Kort rebound is voor Persson. De echte schutter twijfelt nooit. Hek de vorige bal misgeschoten. Ik sta wijd open. Ik schiet hem er nu gewoon wel in. 9 punten verschil. Tot 3.46. Leiden zou dit over de streep moeten kunnen trekken. De tijd begint nu toch een beetje te dringen voor de Heroes. Die nog wel 2 time-outs hebben, net zoals Leiden. De schotklok was verstreken en er werd nog een P gemaakt. Dat was op het randje. Hard van de Randami. Dat is zuur voor Leiden, want het was bijna een schotklokovertreding. Of in ieder geval gemiste aanval van de Heroes die nu de bal gaan krijgen. Sterker nog. Ja, nee, ik wou zeggen. Het is gewoon zeker. Of achterlijn, beter gezegd. En weer afgefloten. En dan wordt het fout tegen Leiden is 2-0. Want Leiden staat op 4 teamfouten. Ja, dat is ook
niet nodig om hier die fouten te maken. Het was... Oh, ik dacht dat het de vijfde teamfout was. Dan was het geen fout. Dan zegt Jomain tegen Edwin Wallaert, de commissaris, voormalig scheidsrechter. Het eerste coach vroeg in het coachvak, dat is even stap 1. Dus Jomain kan het allemaal niet geloven. Ik hou er nooit zo van als die gesprekken heel lang duren, want op een gegeven moment ben je ook wel een beetje uitgepraat. Of heeft het ermee te maken dat het wel een P was, maar balbezit verleiden? Dat je daarom geen tweemaal krijgt. Of zeg ik nu iets raars? Nou ja, ik weet het niet. Ik heb niet gezien dat iemand van Leiden de bal was. Dat. Goed, in ieder geval gaan we verder met Den Bosch op een achterstand van 9 punten. Contested 3 is een wilde airball en een lange paas. Oh. Neem de tijd, jongen. Ja, 3 man. Goed zo. Ik denk dat het gewoon echt pas de vierde teamfout was. Dat er gewoon te vroeg stond. Dat zou kunnen. Want anders zou hij nu wel op 5 moeten staan. Ik meen dat hij al op 4 stond, maar ik kan me ook echt helemaal vergissen. Ja, volgens mij stond hij stond op 4, maar misschien was dat een foutje. Dat het 3 had moeten zijn. Schotje is weer niet goed. Ja, en dan zou het nu toch echt moeten kunnen verleiden dat de wedstrijd fantastisch begon. Uitliep naar een punt of 17, toen kwam Den Bosch een aantal keren terug tot een punt of 4-5. Daar konden we er nooit echt overheen. 7 seconden. Moeilijke bal. In ieder geval wel weer 23 seconden gesnoept. En dan is, als dit een P zo ver van de basket, is dat niet zo slim? Ik snap dat ook niet, hè. De vlag staat, het is nog 2 minuten 9. Waarvoor maak je nu een fout? Waarvoor je 2 vrije worpen weggeeft? Dus de kans op een aanval en de rebound. Terwijl anders moet er gewoon een aanval uitgespeeld worden. Dan kan je meer tijd van de klok snoepen. Zeker. Dat zal misschien ook nog even worden benoemd in deze time-out. Van Den Bosch, maar bij Leiden zal waarschijnlijk gezegd worden, hoe gaan we er even het kopje erbij houden. Hier nog eens even die bal van Huggins in tweede instantie. Ja, 9 punten, nog 2 minuten 9, wel 2 vrijworpen voor Den Bosch. Dus laten we op gemak zeggen, 7 punten voor met nog 2 minuten 9. Dat zal altijd mee ingaan. Er werd hier getipt in de chat dat het iets zou zijn geweest met de schotklok in die fout situatie. Nou, dan zouden we maar even een keer rustig terug moeten kijken wat dat precies was. Oké, wat moet Leiden nu doen, Martin? Tijd nemen en composure houden. Composure. Geen gekke dingen doen. Geen onnodige fouten nou gaan maken. Of vroeg in de klok van Den Bosch. Dus speel het lekker door. Den Bosch moet ook nog wel tot een goed schot komen. Nu geef je ze gewoon 2 vrije worpen cadeau. Dat moet je gewoon niet doen. Ja. Ja, en dan zit het erin, hoewel Den Bosch nog lang niet in de penalty is. Dat kan een beetje een nadeel zijn dat ze Leiden toch op de streep. Ja, eerst zullen ze de kastiel willen pakken, maar dan op de streep willen zetten. En daarvoor moeten ze eerst dan heel veel keer een P maken. En dat is echt wel ongunstig. Want voordat die fout dan gefloten is, dan ben je vaak toch ook iedere keer weer een paar seconden verder. Het is Krill. Dat is 1. Redelijk vlak, maar zit er wel in. Ja, foutloos. Hij gaat naar 12 punten. Het enige wat ik hoop is dat Persons niet die bal 24 seconden bij zich gaat houden. Ja, je wil het liefst ook nog een fatsoenlijk schot hebben. Ja, er komt nu ruimte voor. Er waren nog 7 seconden. Ja, als Leiden nou geen pace maakt in de defense, zou dit wel eens een doodsteek kunnen zijn. Ja, 2-3 punten van Huggins in korte tijd. Daarvoor zagen we er 2 van Jarvis Williams in korte tijd. Ik denk dat Leiden
echt een stevig aantal driepunters raak heeft en daar is een stevig verschil mee maakt, dan valt deze bal uiteindelijk wel. Ja, van Wilson die heeft er ook nog geen weinig driepunters ingegooid. Ja, houdt het toch een wedstrijd en dan is dit nu pas de tweede teamfout van de Heroes. De derde voor Clarence. Er is één iemand met vier persoonlijke fouten en dat is de Randami. Gaat je stem het een beetje begeven, Arie? Nou, laten we dat even wijten aan de kerstborrel van gisteren, maar meer wil ik daar niet over kwijt. En Leiden is aan het lummelen, de tijd aan het uitspelen, in ieder geval aan het proberen. Goede paas van Persons op Williams. Ja, Clarence ging behoorlijk voor de steal. Er werd uitgespeeld door Persons. Die gaat naar de basket. Moet geholpen worden, anders heeft hij zelf een vrije lay-up. Paast hem af op Williams. En die dunkt 82-73 op het bord. Met nog 1 minuut 15 te spelen. Yes sir, Sweet Caroline. Hier komt hij op de slamcam. Jarvis Williams. Wat mooie animaties ook hier op de ledschermen van Paul Krama. En wat is er goed gegaan bij Zorg en Zekerheid Leiden vanavond, Martin? Ja, wat is er goed gegaan? Nou, laten we zo zeggen, ze hebben er wel voor geknopt. Ze hebben in ieder geval aanvallend toch wel geprobeerd de bal wat meer te delen dan gebruikelijk. Daar zijn we altijd blij mee, dat andere spelers ook de bal krijgen. We hebben een fase gehad in het derde kwart dat Omot vrij veel scoorde. Die hebben we daarna niet meer in de wedstrijd gezien, maar nu heeft Huggins dat overgenomen. Nadat we in het begin van het vierde kwart ook nog Williams doorkregen met een paar driepunters. Dus ja, dus het is gewoon wat scheidsrechter van tevoren zei. We hebben vier spelers in de dubbele cijfers en de rest die sukkelt wat mee. Nou zit de jongen met 9 ook nog redelijk dichtbij. Dus op zich valt het allemaal wel mee. Den Bosch heeft gewoon een paar slordigheden begaan. Waaronder een vrije lay-up kan eigenlijk niet kunnen krijgen. Ja, ze hadden wel kans gehad om deze wedstrijd wel te winnen. Ja, Leiden heeft het verder goed gedaan, begon goed aan de wedstrijd. De bal is nog wel voor de Heroes. Schotje. Goed. Ja, het kan nog. 6 punten verschil. Nog niet gedaan. Leiden zou dit natuurlijk moeten kunnen uitspelen. Moeten dan wel over de streep in 8 seconden. Dat lukt. Ja, dan wil de Bosch eerst proberen die steal te pakken. Niet meteen een P. De vrijworpen zijn op het algemeen goed verzorgd bij Zorg en Zekerheid Leiden. Hier Persons. Ja, 8 punten. En een dunk. Aan de ring hangen, dat de scheidsrechter zegt dat wil ik niet, maar dat wordt verder niet echt bestraft en dan is het 10 punten en zou het nu echt wel gedaan moeten zijn. Nou, het Leidse publiek heeft zich uitstekend laten gelden, dit wordt er nog wel vrije worpen. Ja. Maar Williams is lekker aan het dunken. Komt hij even vanuit onze beide camera hoeken. Jarvis Williams, terwijl die vrijworp even buiten beeld is en die gaat raak. Nog één vrijworp te gaan. Kan Den Bosch toch nog weer een klein beetje aansluiten. Nou, ze lijken niet echt aanstalten meer te maken. Nee, het wordt niet fel gejaagd. Ik denk dat ze het erbij houden. Gaat de cursus nog naar de ring, wordt dan nog even geblokt. Ja, had natuurlijk een P gewild en dan krijgen ze ook nog deze spoor weer tegen. Nee, een heel mooi blok. Heel mooi blok van Williams die juicht. En dan is er toch nog een P. Hier nog eens even dat blok in de replay. Wow, het zat heel hoog. Hey, we hebben een andere score hier. Oh. Ja, dat was vanwege de replay. Ja. Het is dus 8 punten verschil. Maar ten tijde van de replay was het wellicht anders. Hier ook nog een open schot. En die telt ook nog van Persons.
Ja, line-out stand. En doet het op het moment dat het nodig is. Terechte winst, Martin? Terecht wel, ja. Leiden begon goed aan de wedstrijd. Heeft eigenlijk daar de winst eigenlijk al redelijk in de hand kunnen krijgen. Ja. Den Bosch kwam nog wel een keer terug. Voor mij is het een keer 2 punten geweest, meen ik. Ja, 2, 3, zoiets in de trant. Ja, 4 ja, of zo. Ja. Ja, dat zien we dan straks nog wel een keer op de statistieken. Maar in ieder geval deze winst telt. En Leiden sluit weer aan bij de top 4, zullen we maar zeggen. We staan in verliespunten nu gewoon weer gelijk met Rotterdam. En zeg, wat doet dat met Den Bosch? Dus volgende week nog een wedstrijdje tegen Den Helder en dan kerstreces. Al zal er nog een keer ergens gebekerd moeten worden tegen Den Bosch. In Den Bosch. Zeker. En wanneer dat ooit gaat gebeuren, ja, dat wordt een lastig verhaal. Het zal puzzelen zijn met het drukke Europe Cup schema natuurlijk van Zorg en Zekerheid. En dat is maar 1 wedstrijd voor Leiden in die NBB-beker. En dat is uit. Ja, we moeten Leiden zeggen dat de Basketball Cup. Oh ja, de NBB-beker is ter ziele. Dus zwaar dan even. Ja, ik moet dat nog eventjes in mijn systeem laten inslijpen, die nieuwe term. Maar je hebt helemaal gelijk. Martin, dankjewel voor nu. Jij gaat denk ik een aantal berichten plaatsen. En dan vooral je klaarmaken voor de interviews met de 2 hoofdcoaches. Die verwachten wij binnen een klein kwartiertje ongeveer. En dan gaan we ondertussen even naar de muziek. En zijn wij zo nog 1 keer bij je terug met de coaches van Den Bosch. Dat verliest en Verleiden dat wint met 88-78.
Okay, we had a problem here.
This very first episode, I am bringing you a lot of melodic music. I will try to give my best. Also, I am open for any kind of suggestion, idea, or submitting your music. Hope you will enjoy. Jean-Marc, welkom in onze studio. De eerste keer dat je hier bent, althans niet in Leiden, maar wel bij ons in de studio. 88-78. Wat ging er mis? De start was niet best, maar hoe kan dat? Ja, kijk, ik heb naar jouw commentaren geluisterd op de vorige wedstrijd tegen Pinar Karciaka. Mm-hmm. En ik heb gehoord dat Leiden had gespeeld in hun verdedigen zoals een hatenkaas. Mm-hmm, ja. Vanavond was het wel bij de Heroes hatenkaas verdediging.
Ja, wat moet ik zeggen? Zeer teleurgesteld over onze prestatie. Mm-hmm. Dat reflecteert totaal niet wat wij proberen uit te oefenen durende de week. Mm-hmm. 1-1, zwak. Teamverdediging zwak, niet op de afspraak. Ik moet zeggen, kijk, wij hebben die wedstrijd verloren. Ja. Punt aan de lijn, omdat wij waren zo slecht per momentum, dat wij hebben het uit de handen gegeven. Zonder de eerste kwart over te spreken, omdat die eerste kwart hebben we een punch in ons gezicht gekregen. Mm-hmm. Dat heb ik de spelers ook voorbereid de hele week over de sfeer hier en proberen te voorbereiden. Het is me niet gelukt, ik neem die verantwoordelijk mee. Maar ik moet mijn spelers beter begeleiden. Dat alleszins, ze zijn jong nog en zeker jonge spelers zoals Clarence, Boy nog, Stan van Elzen enzovoort, Norbert, Henry Caruso, rookies, die komen zonder te spelen vorig jaar, moeten we nog benadrukken. Nathan Kriel, derde divisie, Amerika. Oké, dat zijn parameters dat ik meeneem. Maar ik heb in deze competitie veel goede dingen tot nu toe gezien. Ook dingen dat we hebben, de slechte dingen uit onze game proberen te wissen. Dat lukt ons aardig per momentum. Maar ik moet zeggen, die uitwedstrijden zoals in Groningen, in Zwolle, in Rotterdam en nu vanavond in Leiden. We kunnen die switch niet maken zoals als we thuis spelen. Dus het is een leerproces, dat neem ik mee. En dat maakt mijn job nog spannender. En ik ben zeer benieuwd hoe de jongens gaan reageren op maandag. Zullen ze komen met een mes tussen hun tanden of met de hoofd naar beneden? Of zullen ze misschien denken over kerstmis? Ja. Omdat ze weten ook, het is de laatste wedstrijd in Weert volgende week. Maar de volgende dag gaan ze allemaal naar hun familie. Mm-hmm. En dan ben ik een beetje benieuwd hoe ze zullen reageren naar deze wedstrijd. Met hun gedacht naar de feesten of alles nog geven voor die zeer belangrijke uitwedstrijd bij Weert. En uit de foto's van vanavond te leren. Ja, precies. Heb jij enig idee wanneer die bekerwedstrijd gespeeld gaat worden tegen Leiden? Want die moet ook nog ergens gepland worden. Bij mijn geweten spelen we de 14e januari. Oké. Okay. En de... Ja, het is geen terugwedstrijd, dus sorry. Dat is één wedstrijd in Den Bosch. Ja, het is één wedstrijd in Den Bosch en oké. Daar ga ik meenemen ook naar de volgende wedstrijd in de Cup Game. Maar mm-hmm. voor mij is het zeer belangrijk alle kopjes bij elkaar te brengen voor de volgende wedstrijd tegen Weert. En deze proberen te vergeten zo vlug mogelijk. Mm-hmm. En de goede dingen uit te nemen, omdat er waren ook goede dingen vanavond, maar te weinig. Ja precies. Zeker Bonnefant speelde niet. Is hij geblesseerd? Ja, hij komt terug uit kwetsuur. Nog niet getraind. Okay. Maar normaal gezien maandag mag hij terug meetrainen. Dus we wilden zeker geen risico nemen met hem. Dus ja, kijk, we hebben genoeg spelers die kunnen beslissend zijn. Maar vandaag, oké, onze shot ook van buiten niet geweldig. Onze turnovers niet geweldig. We hadden een paar mogelijkheden om dichter te komen dan die 5 of 6 punten. Ja. Op een moment. En dan geven we uit en dan nemen we 2 of 3 punters. En, die 3-0 break die jullie hadden, waarbij de bal gewoon het veld uitrolt. Ja, voilà. Dat is natuurlijk een voilà, voorbeeld. Dat zijn dingen. Oké, de stress misschien om goed te doen bij die momentum. En omdat wij hebben ook gezien per momentum goede verdediging, goede druk op de bal, maar soms te veel druk op de bal. Overagressief zoals ik het noem. En dan laten we de penetraties en creativiteit van Pearson of iemand anders. En dat was pijnlijk per momentum. Ja, oké.
Hey, ik wens je nog een goede week volgende week met trainen. Goede feestdagen. Ja, dank je. En na de jaarwisseling zien we je weer terug als we in Leiden zijn. Ik zie je ook als ik in de bos kom, maar dat is een wat ander verhaal. Graag gedaan. Dank je wel. Dank je wel. Gefeliciteerd met deze overwinning. Yes. Waanzinnige start. Ja. Ik bedoel, laten we met een positief punt beginnen. Je loopt uit naar 17-3. Wat is er aan de hand? Heeft iedereen zich echt gefocust om deze wedstrijd goed te beginnen? Revanche nemen voor de nederlaag daar? Misschien revanche voor de wedstrijd van afgelopen woensdag een beetje voor zichzelf? Goed voorbereid? Stelt de vragen, geeft zelf eigenlijk het antwoord. Dat is heel knap. Nee, dat is, ik denk dat je het goed ziet. Ik denk dat zo'n woensdag er natuurlijk inhakt. Ik denk dat we daar goed over gesproken hebben met elkaar. En dan is er weinig nodig om deze groep te motiveren. Dus het stond gewoon prima. Zowel technisch als tactisch goed voorbereid. En dan zie je ook meteen wel het resultaat. Dus dat is wel, wel mooi. Moet ook eerlijk zijn, er ging ook geen bal in aan de boskant. Nee, okay. Maar aanvallend stond het ook goed. Dus de bal ging rond, werd gedeeld. Nou, we natuurlijk al dit hele jaar hebben we daar wel eens een beetje over. Hè. Dus als we uit in Bratislava spelen, dan doen we dat goed. En in sommige wedstrijden vergeten we dat even. En ik denk dat het vandaag weer goed in elkaar zat. Ja, precies. Het mooie vond ik van deze wedstrijd was in het na de rust komt Den Bosch terug. Dan kan je natuurlijk verwachten dat het al een keer gaat gebeuren. En dat er dan verschillende diverse spelers op een bepaald moment opstonden. In het begin derde kwart had je een run met Omot die een aantal keren achter elkaar scoorde. Begin vierde kwart Williams die een paar keer achter elkaar scoort van de driepuntslijn. En op het end Huggins die dan nog een paar belangrijke ballen erin schiet. En dat is natuurlijk ook een mooie winst voor een coach. Dat het van meer schijven gaat komen. Ja, nou ja, dat komt dus omdat je als je meer de bal deelt. Dan zijn er meer kans dat iemand een actie gaat nemen op het juiste moment. Dat lukte denk ik heel aardig.
Dus de bal met name ook van de ene kant naar de andere kant brengen. Ja, eigenlijk heel simpel dan een pick-and-roll spelen of die backdoor doen. En dan vandaar kwam er ook een penetratie en werd ook de bal weer naar buiten gedeeld. Hè? Dus als je kijkt naar Braxton Huggins, die heeft wel 8 keer vrijgestaan achter de driepuntlijn. Ja, precies. En dat is wat we willen. Ja, want hoe krijg je de groep zover dat na een wedstrijd dat ze bijvoorbeeld te veel solo spelen, dat ze dan de volgende wedstrijd weer die bal delen? Ja, met elkaar praten en dan dat laten zien. En daar staan we denk ik met z'n allen wel voor open. Dus dat is denk ik een goed element van deze groep. Ja, precies. We hebben de wedstrijd is met 10 punten gewonnen. Wat vind je nou de key van deze wedstrijd? Waarom win je deze wedstrijd? Je wint deze wedstrijd omdat je gewoon als team bezig bent. Mm-hmm. En niet als individu. Sommige mensen hebben de neiging om het te gaan beslissen. Zelf. Mm-hmm. Dat is helemaal niet nodig. Er is genoeg talent in de ploeg. En als dat gedeeld wordt, en dat gebeurde vandaag denk ik op een hele mooie manier. Dan komt iedereen eigenlijk aan zijn trek op het juiste moment. Ja, precies. Nou hoorde ik dat Worthy afgelopen wedstrijd op een gegeven moment eruit ging. Dat hij geblesseerd was eigenlijk. Of niet 100% fit. Is hij nu wel 100% fit of loopt hij nog steeds met wat klachten? Nou, dat was prima vandaag. Dus volgens mij 36 minuten gespeeld. Dus, Ja. Nee, dus, maar ik gaf hem even rust in de tweede helft. Om daarna weer in te brengen. En dat was inderdaad woensdag niet fit. Dus dat is lastig. Precies, en Pasalic, want die hebben we de tweede helft niet meer gezien. Is van zijn rug. Oké, is weer... Ja, weer de rugprobleem. Moeten we kijken. Oké. Okay. Omot, afgelopen wedstrijd topscorer tegen Pina Karsiaka. Nu ook een goede invalbeurt. Hoe bevalt hij tot nu toe? Ik bedoel, je hebt hem wat zal het zijn, 2 weken misschien? Ja. Nou ja, ook daar weer. Hè. Wat is het belangrijkste? Vele mensen zullen naar een dunk kijken. Dat zou zomaar kunnen. Heeft ESPN gehaald, die ene dunk. Maar goed. Ja, maar ik vind dat het nou het minst belangrijk. Mm-hmm. Heel eerlijk gezegd. Volgens mij is het belangrijkste dat hij in een team energie brengt. Ook op de bank. Dat vind ik een fantastische eigenschap. Mm-hmm. Als je dus op de bank zit en dan je teammaten aanmoedigt. Gaf heel veel energie vandaag. En dat is denk ik cruciaal als je in een teamsport bezig bent. Dus dat vind ik eigenlijk heel mooi. Nou, voor de rest hoef je niet verstand van basketbal te hebben om te zien dat deze jongen talent heeft. Ja, precies. Maar we kijken ook bijvoorbeeld naar terugrennen in de verdediging. Daar kan er wel iets verbeteren bij hem, maar ook bij anderen. Ja, precies. Dat is een lastig puntje inderdaad. Maar goed, je wint met 10 punten. Je sluit aan bij de kopgroep, zullen we zeggen. Je staat in puntenverlies, sta je gelijk met Den Bosch en met Rotterdam. Dus ja, nog één wedstrijdje voor de kerst en kijken waar je dan staat. Ja, nou ja, en dan heb je volgens mij die reglementair verlies zit daar nog in, hè, denk ik. Ja, die zit erbij. Ja. Dus ja, op zich... Anders had je natuurlijk gewoon tweede gestaan. Ja, dus ik denk dat we dat ook even moeten zien. Dus ik denk tot op dit moment, het is een belangrijke overwinning. En mentaal ook, denk ik. En ook afgedwongen door de groep zelf. Dat is hartstikke mooi. En als je de combinatie ziet van internationaal basketbal en hoe we het nu hier doen, dan denk ik, niet verkeerd. Ja, precies. Woensdag, Batjes is hier, college. Ja. Probeer het goed uit te spreken. Daar heb je natuurlijk nog niet echt voor voorbereid, omdat je natuurlijk deze wedstrijd van Den Bosch had. Je leeft van wedstrijd tot wedstrijd, zeg je altijd. Wat weet je wel van die ploeg? Trey Golden is daar point guard. Maakte de laatste wedstrijd ook 31 punten. Dat is gewoon een super goede speler. Die hebben vorig jaar bij Aftendoor hier natuurlijk ook op bezoek gehad. Ja. Dus daar zullen we iets mee moeten. Voor de rest moeten we die wedstrijd gaan voorbereiden. Het is een uitwedstrijd in Turkije. Ik denk dat dat altijd wel leuk is. Veel publiek is altijd wel motiverend. Het is een ploeg die denk ik minder is dan Pinar. Dus met deze overwinning en ook een beetje de sleutel naar hoe je lekker basketbal met elkaar speelt. Kijk, krijg je wel heel positief naar uit. Ja, precies. Overigens heeft Pinar van een van de twee competitiewedstrijden die ze verloren, was wel tegen het Batschische hier College, gek genoeg. Ja. Hoe compleet waren ze? Dat zijn natuurlijk ook weer van die vraagstukken. Dus ik wens je in ieder geval goede voorbereiding, goede reis. En hopen dat we met een beetje goed resultaat weer terugkomen. En dan zien we elkaar volgende week zaterdag weer in dit theater. Ja, heel leuk. Dus. Oké, dankjewel. Dankjewel.
imagination began to begin with a new art form. Makes me feel I belong to someone. We'll be right back.
very first episode of Copyright Free Music Radio by Cubit Records. My name is DJ QB. Enjoy. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and